Wat nou? Ja. Het Het hekken hekkend wordt, jongen. Het hekkend wordt. En dan ga je maar 1 per hand, hè? Ja. Ah, je bent maar in beiden toch? Ja. Ja, wist. Ja. Maar ja, dat was de minbroek, hoor. Zo raken we net. En wat hem zelf maar redden? Ja, wat dan? Die raken weer niet aan, hè? Die- Ja, jongen. Als je dat dit beluistert, dan mag je dan een keer zelfstandig worden. ja. Een heel toer. Ja, hier. Hast hem? Ja. Nou, als je ook stek doe kist het wel. Maar ja, het wil je het net. Ja, het begon goed. We hebben verschillende keren beter handen weer treien kregen. En weer de oer om, maar nooit gebeurd. Je beter naar op zijde. Niks wil ik met niks van, hè? Nee? Het is altijd het shirt, want het is alle gelijk stil, net die en dit er niet aan uithelt. Het is een beste. Ja, dat is heel mooi. Dat is mooi. Maar nou toch maar weer aan deze kant? Ja, joh. Ja, daar maakt me hoog. Ik maak nou hier vangen houden. Het is de bedoeling om stukken wat te vangen, maar ja, dat net lukt. Volgende keer beter, ja. Die oren het regen, maar joh, die hier naar de oor. Ja, ik haal hem op, Rotje. Ik heb wel een stuk of 12 gehad. Hoe kan dat? Ja, je mag de 4 lagen leren, hè? De wat? De 4 die mag lazen. Je mag geen wat ze binnen. Door vangsten. Je zou de meisjes zeggen, nou je zit niet een jongen, maar daar ben een vestnet. En dan mag je hem tanken, dan kan je altijd wel ongeveer zien waar ze warmer binnen. En daar mag ze wij vangen. Maar hoe lees je nou een fever? Nou, dat water, hè? Doe ik maar, om dat goed te blaten, dan kan je wel zien wat ze ongeveer binnen. En meestal benzine wien. Straks weer eens mooi in het hoekje. Maar dan gaan we jaren daar drok in het hoekje. En dan lopen ze er weer bij. Nou, hoe weet je dit al eerder? Ik doe een huilprudden. Ik heb een huilprudden varieteerd van Henkie gekregen. Van Henkie? Ja, van Henkie. Dat was mijn oud baas. En die wil je net maar dan ga je een prudden varieteerd, hè. Nou ja, en dan kan je het leren. Ik doe het eigenlijk leren, ja. Hier doe ik niet in. En dan weer niet. Ja, daar zit wij in hoor. Jong maar naar de visboer. Dan ging ik even naar Lauwersoog. Wat er? Verse vis. Kerst dat gewoon een keepje. Envelop Friesland. Goeie? Goeiedag, waar is Piet Paulus? Maar is hij er net bij? Nee. Nou, je bent ook best genoeg. Oh, gelukkig. Ja. En wat ben je aan het doen? Ja, ik ben wat fietsen, het is mooi waar. Ik ga net de hele dag in huis zitten. Nee. Maar ja, daar moet ze al op. Ja, dat kan wel. Het windje is nog fris. Ik ga net volle hier meer. Dat mag het wel. Ja. En zit er wat noffelig in? Het zit hier prachtig. Het zit hier prachtig en dan gaan we verder naar watten en grauw en zo. En
Maar ik wil een versje voor jou jongen. Natuurlijk. Ik wandel in het licht met Jezus. Het duistere dal ligt achter mij. En niets kan mij van Jezus scheiden. Wat een liefdevolle vriend is hij. Nou, en zeg je er nog even verder. Maar- Schitterend. Nou, alsjeblieft. Ja, dankjewel. Dat is niet fijn even. Mooi. Nou, ben je nog. Dus Jezus fietst mooi al mooi eigenlijk? Ja, nou ja, ze kan het wel beschrijven, ja. Ja, Nou, dat is wat burg. ja, dat is mijn grote vriend. Oké. Ja. Ja, zeg je dat?